Je hebt vast wel eens een zandkasteel gebouwd. Met een eigen schepje en een emmertje. En dan vooral graven naar dat vochtige zand onderin. Dat werkt het beste. Maar de echte zandkunstenaars vind je hier in Elburg. Bij de grootste indoor zandsculpturen tentoonstelling ter wereld. Ik heet Aad Peters. Ik was poppenspeler van Bulletje bijvoorbeeld, maar ook de Ark van Stekeltje. Ik heb wereldwijd in meer dan 60 landen gewerkt als poppenspeler. Ik ben theatermaker, televisiemaker en sinds 12 jaar museummaker. Maar dus eigenlijk verhalenverteller, in wat voor vorm dan ook. Dit is de grootste expositie ter wereld binnen. Het is ook de meest uniek in de zin van de vormgeving, dus gekoppeld van allemaal materialen. Het was zo dat toen wij begonnen hier, we hebben 4000 kuub zand. Dus 5000 vierkante meter oppervlakte. En toen we bezig waren, toen kwamen een paar jongens hier binnen. Artiesten, zandsculptuurartiesten. En die keken zo eens rond en zeiden, nou, dit is groter dan Japan. Ja, en weet je wel, wat heb ik met Japan, weet je wel? Ja, zeiden ze, maar Japan is het grootst. Oké, dus nu zijn wij het grootst. Ja. En binnen 2 maanden waren die Japanners hier om te kijken wat we aan het doen waren. Weet je? Dus het is redelijk uniek wat er in de wereld wat hier gemaakt is ter wereld. Maar ja, het is Nederland, weet je, dus Elburg. De eerste hal is eigenlijk meer introductie van Staphorst en waar hebben we het eigenlijk over. De tweede hal gaat meer over alle gedonder, want er is een hoop gedonder geweest rondom verhalen, bijbelverhalen en religie. En de derde hal, waar we nu zijn, dat zijn puur de verhalen, waar ging het eigenlijk over? Wat zijn die verhalen? En dan hebben we de hoofdlijnen genomen uiteraard. Dus 4000 kuub komt uit het Markermeer gewoon, het is gewoon zand uit Markermeer. Niks toegevoegd, nee, alleen veel water. Het water trekt eigenlijk het zandvacuüm. En het is met de ijstijd hier naartoe geduwd, zeg maar. Het is niet aangetast. Rivieren of stranden, dat is natuurlijk rondgeschuurd door de wind enzovoort. En dit is gewoon ruw uit het water gehaald, zeg maar. Dus onaangetast zand, ja. Het is een beetje een rare expositie natuurlijk, want het zijn bijbelverhalen. En daar denk je niet zo snel aan, denk je naar de kerk. Maar die verhalen van de Bijbel zijn, als je het los van de religie neemt, ontzettend mooie verhalen. Kaïn en Abel, broedermoord, Oekraïne, Russen, wat een broedermoord is. Heel veel verhalen gaan over vandaag eigenlijk. De Ark van Noach gaat over een natuurverandering. We zitten midden in een natuurverandering. Jozef was het uitblinkertje, het bijzondere jongetje in de klas en in de familie. Maar die was zo irritant dat ze die eruit gedonderd hebben. Maar het was wel zelf diezelfde Jozef heeft daarna de familie gered. Ja, dus wat wij vaak als irritant vinden, keiden we eruit. Maar na tijd hebben ze soms wel nodig. Weet je? Dus dat is wel een mooi thema, vind ik. Dus heel veel verhalen, zeg maar, waarvan we daar vaak denken, ja, die hoort in de kerk thuis. Dat vind ik eigenlijk niet. Het zijn eigenlijk hele spannende verhalen. En die hebben we hier zonder religie, gewoon als verhaalvorm en kunstvorm neergezet. Een boek koop je in de winkel. En of je dat dan gelooft, dan wordt het religie. Maar het boek zelf is natuurlijk het boek. En of dat waar is of niet waar is, en of je dat gelooft, en of je zeg maar, door het boek God ontmoet, dat kan. Hè? Dat zijn mensen die ervaren God daardoor. Dan kan je dat een religie noemen. Maar het verhaal is gewoon het verhaal. En wat je ermee doet, dat laten we aan de bezoeker zelf over. We hebben 35 beeldhouwers hier binnen gehad. Over de hele wereld bestaan er zo'n 250 zandsculpturen beeldhouwers. Die vliegen over de hele wereld rond om al die dingen te maken. En hier hebben eigenlijk de 35 beste ter wereld gewerkt. Dat zijn hoofdzakelijk Russen. Die hebben vaak 12 jaar in Moskou gestudeerd als beeldhouwer. En zijn de markt van zandsculpturen opgegaan. Ja, en die maken... Kijk, je kunt een beeld maken, maar of er een ziel in dat beeld komt, is nog wat anders. Hè? Dus je kunt een kopie van een kop maken. Maar om een ziel in iets te maken, en heel veel beelden hebben een ziel bijna hier. En dat vind ik ook wel passen bij een Bijbelverhaal. Ik denk dat de Bijbel ook wel een ziel heeft. Het is een gevaarlijk boek.
Ga dus vooral niet zelf aan de slag met een emmertje en een schepje, maar kom gewoon een keer naar Elburg. Naar dus die grootste tentoonstelling ter wereld. Check weetjedatokweer.nl voor meer informatie over deze video's. Daar kun je ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Enorm bedankt daarvoor. Bedankt ook voor het kijken, want ik zie je graag in de volgende.